En werden er gewoon morgen. Wij Mahaden is hem zo'n kwad in geerwerking met Peter Reitsma van Wasco, rochtjen geen op de verkeer van airco's. Deze binnen net alleen nog populair als het warm is, maar ook wanneer de winter erom komt. Mensen die kennen de airco's als zijnde een apparaat wat kwallt. Maar ja, heden ten dagen wordt er steeds meer inzetten, zeker met de energietransitie, voor het verwarmen van een woning of van sleepkamers of van bovenverdieping. Als ik het zien verkeer en die hebben we ondertussen al rond verkocht, dan is er zeker 50% die er eerst naar vreegt. Eerst niet naar de kwalling, maar naar de verwarming. Een airco als kachel. Naast het kostenplaatsje is het echt een stukje dwarsemer. Het wordt zeker inzetten in de duurzame gebeuren. Vooral vanuit nijbouwwenten wordt steeds meer zien benedenvlierverwarming en een warmtepomp. En dan door boven een airconditioning die het in de zomer het lekker koel houdt en in de winter het warm maakt kan. Wijma is kwad waande, maar verneemt dat er genoeg animo is voor de airco's. Je moet even een namen wegrijden, je rek in. Zaten we in de kachels natuurlijk hartstikke goed voorop rennen, maar in de airco's ben we zeker goed bezig, kan ik zeggen.